niet naar Rotterdam. Vandaag is het zomercarnaval, la veta zomercarnaval. Geniet van de muziek, disfruta die muzikaal. Iedereen is welkom, toe in de tafel mini, doe de groet aan je familie. Maar dan saludo pavo familia, waar ben je una bota? De zon schijnt solo dat bria, neem je zonnebril mee. Trece bril di solo, drink volgende wetter. Bebe hoppie aua, bescherm je oren. Huda bohoreana, niet drinken als je moet autorijden. No bebe si pomester sturen, kom en dansen met ons. Bini baila junto con nos, kom en geniet van het leven. Bini disfruta di vida, waar zijn mijn Antillianen? Una mi Antillano nanta, waar zijn mijn Nederlanders? Waar zijn mijn Hollanders nanta, waar zijn mijn Colombianen? Una mi Colombiano nanta, waar zijn mijn Surinamers? Una mi Surinam nanta. Het is tijd om naar West te gaan. Ahora pa' my casa.